afgelopen jaar zien we opeens oude singles en een nieuw jasje. Oh, dat klopt. Wat een verrassing. Nou ja, kijk, we vonden Nadine zo'n leuk liedje dat we hadden besloten dat naar aanleiding van Fox Sports, waar ik nu de huiszanger ben, om dat opnieuw in een heel nieuw jasje uit te brengen die heel fijn is voor de radio. Maar die clip vonden we ook wel weer zo goed dat we die eigenlijk niet wilden weggooien, maar wilden opnieuw gebruiken. Dus vandaar Nadine. En ik ben heel blij dat jullie hem weer wilden draaien natuurlijk. Dus we proberen origineel te zijn. Dus dat hoor je zowel aan de teksten en dat kun je ook zien in de videoclip. En in Nadine, waar het dan nu over gaat, ga ik op speeddate met 20 meiden. En al die dates mislukken door die meiden. En dat is een knotsgek filmpje en dat is superleuk om te zien. Ja. Ja, want hoe zit het eigenlijk in je eigen datingsleven? Ja, vreselijk joh. Andere vraag. Nee, gaat goed. Gaat goed. Is het zo dat onze tv-personality inderdaad de vrouwen in de rij heeft staan? Nou, nee hoor, nee, dat valt allemaal wel reuze mee. Het lijkt op tv allemaal veel mooier dan dat is hoor, dus nee, dat komt wel goed. Maar het is ook nog niet zo dat je hebt gezetteld. Nee, ik heb toevallig wel laatst een leuk meisje ontmoet, dus even kijken hoe dat loopt. Maar, even kijken. Die help je nu verhuizen, zeg maar. Die help ik nu met verhuizen, ja.